kijk eens de braam met die chain om zijn nek en op de tafel wat hij aan de koning gedoen heeft. Het is Pompie. Hij en die girlie het gestrui. Maar hij was baie emotional. Een man kan gezien dat Dibra is obsessief met haar. Blij praten we hoe hij wil niks anders denk as we haar nie en hoe ze hem gerejected. Maar ze heeft hem ook lekker slecht gezien dat hij een danger is voor vrouwens. Wat was Bompie's reactie? Hij het haar draai kan wens om voor hom boemers te buiken mee in te kies. En toe wat ze zei? Ik zal hem 1000 keer boer jou kies. Ja, hij is wat ze voor Bompie gezien heeft. Ze kies voor jou boer. Maar wat bij jou weird was voor mij is die feit dat Bompie haar net zo gelos het nadat ze voor ons niet gezien heeft. Ik ken ze kouwens. Hulle tolereert die mensen wat voor hulle zal aan zien. Ze heeft gezien dat Bompie moet betalen voor wat hij gedaan heeft. Wat heeft gebeurd? Die girl heeft geloopt dat daarbij Chris nou is. En toen, toen trek die Bompie bij een gang. En hij schiet dat. Net zo. In die rug. Ik had eerst gedacht, misschien had hij gemis, maar toen draai zij om. En ik kan zien, die bullet het al die pad die gegaan. Ik zie nu rooi van haar bloed. Tina wordt schoolhempie, maar... Moet ik die wisten open? Nee, nee, het is fijn. Ik moet dit alles hoor. Ga dan. Nou, die girl heeft geskreeu soos 'n normale mens, man. Sy het net stadig omgedraai en na hom gekyk. Amper om te sê, hoekom het sy dit gedoen? En toe gee haar knieën in en sy val op die grond. En toe kos het Bompie, toe bya, die arme girlie. Iemand moet doodgaan en nog in die duivelse oog hoef te kykie. Maar sy het net daar geleë tot haar oog toegegaan het. Alsof zij aan die slaap geraken. Bompie iets van gesê? Hij het gesê alles zo anders gewees het als hulle twee nog samen was. Ja, dat is al wat ik gehoord het. Ik was de veerman, daar achter een boom weer gekrup. Maar ik kon haar gezicht gezien het. En toen zei hij laatst berichtje. Toen haar loop ik weg. Ik weet ik moest hier, maar joh, ik was bang voor haar, bro. Is alright. Enig iemand zo bang geweest in zo'n situatie. Tenminste was het lang genoeg daar om te zien wat gebeurt.